Goedenavond, het is zondag 4 mei, de dag van dodenherdenking. En dit is het nieuws van vandaag in onze provincie. De regels voor de uitstoot van kankerverwekkende en schadelijke stoffen voor het milieu moeten strenger. Dat vindt de Milieudienst DCMR, die ook grote Zeeuwse bedrijven controleert. Provinciebestuurder Dick van der Velde is het daarmee eens, maar niet tot elke prijs. Wat we natuurlijk willen is zo min mogelijk emissies. We zien dat dat toch langzamerhand wel beter gaat. En wat we ook niet willen is dat we dusdanige eisen stellen aan bedrijven dat ze omvallen. En dus dat is altijd een schipperen. Het gaat om stoffen als benzeen, PFAS en zware metalen. Milieudienst DCMR heeft in Den Haag gevraagd om duidelijkere regels, omdat de gezondheid en het milieu in gevaar kunnen komen als niet wordt ingegrepen. Volgens Van der Velde bereikt hij in Zeeland veel met overleg met bedrijven. We hebben in de afgelopen periode met een aantal bedrijven, waarop ik zelf bij betrokken ben geweest, bijvoorbeeld als het ging om PFAS, met het goede gesprek kom je zelfs al een heel eind. En dat blijf ik gewoon doen, want ik vind het echt belangrijk dat en bedrijven gewoon hun ding kunnen doen, maar tegelijkertijd alle inspanningen die je kunt leveren om ervoor te zorgen dat de leefomgeving gezond en veilig blijft, die moeten we met elkaar nemen. De DCMR heeft in Den Haag nu gevraagd om duidelijkere wetgeving. Hier liggen een theatervoorstelling Khalid over Marokkaanse soldaten en Abdurrahman in de Tweede Wereldoorlog. En voor het verhaal van Khalid en Abdurrahman moeten we naar Marokko. Marokko 1940. Het is het verhaal van de Marokkaanse soldaten die tijdens de Tweede Wereldoorlog hebben gevochten in Europa onder de Franse vlag. En die zijn dus ook in Nederland terechtgekomen en zelfs in Zeeland. Het is september 2023 en Marcos en ik staan op het Frans Militair Ereveld in Capelle. Er liggen gewoon Marokkaanse soldaten hier begraven. Maar je moet wel stil zijn, want we zijn nog steeds op... Maar snap je wat hier ligt? Het is toch raar dat we hier nooit iets over hebben geleerd op school? Bro, al die tijd dat we leren, de geallieerden, de Amerikanen, de Fransen, de Britten, de Canadezen. Terwijl al die tijd, Marokkanen zijn gewoon geallieerden, man, bro. Hey, wist je nog met het WK? We stonden op die auto met die vlag te wapperen. We stonden gewoon met de Marokkaanse vlag, een vlag van de geallieerden te wapperen. Rustig. Kijk naar het politieke klimaat in Nederland, waar het heel vaak gaat over minderheden en met name moslims, maar ook Marokkanen. Dan denk ik dat zo'n verhaal als dit veel diepgang kan bieden en ook heel veel verbinding kan creëren. De Marokkanen hebben een van de meest heroïsche strijden geleverd tijdens de Tweede Wereldoorlog en maar weinig mensen weten er vanaf. Ik denk dat dat een stukje verzet is wat wij kunnen plegen op dit moment, middels theater, op een vredevolle manier, in de hoop dat de wereld iets vrediger wordt, denk ik. Ja. De 25e editie vandaag van Middelburg Boekenstad. Organisator Gert-Jan de Rooij, die dat dus al ruim 25 jaar doet, plus nog een hele rits aan ander vrijwilligerswerk, werd daarom verrast met een lintje. U wordt een betrokken en gedreven vrijwilliger genoemd. Er wordt nooit tevergeefs beroep op u gedaan. Iets wat ik totaal niet had zien aankomen. En meestal heb ik dingen gauw door, maar dit niet. Waarom bent u de boekenmarkt ooit begonnen? Dat was een kwestie van dat iedereen die van boeken houdt tegen elkaar een beetje zat te mopperen van goh, overal zijn boekenmarkten behalve in Zeeland. En toen heb ik gezegd, dat doen we toch gewoon zelf. En inmiddels behoort de boekenmarkt tot de 10 grootste in Nederland. Het was ouderwets gezellig gisteravond bij muziekfestival Rieps in Grijpskerken. En wat de dag extra bijzonder maakte, was dat Emma Heesters voor het eerst weer in Zeeland optrad sinds haar ziekte. Nou, we vinden het echt super vet. We zien gans hoe Limburg zijn we hier naartoe gekomen. Dus ja, dat vinden we echt super gaaf. Ja. Is er nog iemand waar jullie naar uitkijken? Jan Smit! Emma Heesters op die vent. Emma Heesters. Suzanne en Freek. Frans Bauer was echt fantastisch. Ja. Maar het was niet alleen maar pop. Wat te denken van een Zeeuws-Vlaamse metalband. Hoe was het voor jou om hier op Rieps te staan? Ja, dat was echt helemaal geweldig. Helemaal om te zien dat het is koud, er staat veel wind. En om te zien dat er nog zoveel mensen hier staan en energie geven. En van deze muziek houden. Het is gewoon prachtig om te zien, helemaal hier in Zeeland. Daar gaan we ook voor.
En het bleef nog lang onrustig in Grijpskerken. Het was vandaag half tot zwaar bewolkt met lokaal een lichte bui. Het werd met een graad of 13 een stuk frisser dan de afgelopen dagen. Vanavond blijft het zo goed als droog. Alleen langs de kust is er een kleine kans op een bui. Het koelt af naar 9 graden langs de kust tot 6 graden in het binnenland. En die matige noordenwind die blijft staan. Morgen, op bevrijdingsdag, is het wisselend bewolkt en zo goed als droog. Maar er is nog steeds die kleine kans op een buitje langs de kust. Het wordt dan 13 tot 15 graden. Dan de vooruitzichten. We krijgen een afwisseling van zon en wolken. Er staat een matige noordoostenwind en het blijft droog. De temperatuur die loopt langzaam omhoog naar zo'n 17 graden op donderdag. De dagen erna krijgen we nog meer zonuren en weer iets hogere temperaturen. En tot zover de Zeeland Nu voor vandaag. Heel graag tot morgen.